Geert Arend Roda wol weer waarom naar Heerenveen. Harkemasse Boys wol seizoen Glonsjan met bekerwinst. Frieske Sielers op dreef bij Vrootbeker in Medemblik. Het is manje 30 mooie. Dit is de sport in Boppenslag. Goejoen, in het komende jaloeren in dit programma omtinken voor de Frieske sport. En Jonkendal neemt onderwerpen ook nog het fietsen en het eerste deel van de serie met sterke man Wout Sielstra. De flits van Volsgeren riet hem ta op het beklimmen van de Alpe d'Huez. Dat aansen, nou eerst het betellen voetbal. Want Geert Arend Roda had nou een geweldig jel hier bij Excelsior de clubs voor het uitkiezen. Alex Pastoor wil hem graag naar NEC meenemen en ex-sportclub Heerenveen hoopt het dat ze de middenvelder verleiden kunnen om zijn contract open te breken. Het kan raar in de voetballerij. In januari wie Geert Arend Roda net goed genoeg om op de reservebank plak te nemen en nu, 4 maand later, kan hij oerol te plak. Snijn spelen Excelsior zijn laatste wedstrijd van het seizoen, de play-off wedstrijd tegen Helmond Sport. Geert Arend Roda had zijn laatste wedstrijd voor Excelsior als speler. Hij is bij Serong zijn voet en had boppendot een lichte hamstringblessure. Roda neemt geen enkel risico en liet de laatste wedstrijd van het seizoen in Helmond Sport aan hem voorbij gaan. Ik heb een mooie jaar hier en absoluut mooie dingen meemaken en hoop wedstrijden voetballen. Is het bepalend west? Is het belangrijk west? Ja, absoluut. Ik heb nu een goals gemaakt in 50 wedstrijden denk ik. Dus ja, dat kun je terugzien op een mooie jaar hier en dat moet je koesteren denk ik. Roda had een geweldig jaar hier achter de reg. Hij maakte in januari de oerstap naar Excelsior omdat hij bij Ron Jans op een seatspoor te lonen kwam. Achteraf een goede kar, want van een reservespeler bij Heerenveen is hij nou uitgegroeid tot een belangrijke speler. En op een enkeling naai... Ik kan die hele goede man niet. Is Geert Arend Roda enorm populair op Woudenstein. De beste speler van afgelopen half jaar eigenlijk. Ja. Echt waar? Veel doelpunten gemaakt. Goeie speler. De eerste confrontatie tussen Helmond Sport en Excelsior eindigde in een 4-1 overwinning voor de Rotterdammers. De return liep het dus op een formaliteit. Maar het werd stil op Woudenstein als Helmond Sport op 0-1 komt. Dus oren Excelsior supporters het slimste vrezen, maakt het Roda hem op dat moment nog net al te druk. Maar zelfs Geert Arend Roda wordt stil als Helmond Sport via Mark Hutjer in de 24e minuut op 0-2 komt. Het zal toch net misgaan. Maar als krek van het skoft Daan Bovenberg van de ontsluitingstreffers zwarget, valt er een last van de schouders van Roda en van het volsloine Rotterdamse publiek. In de tweede helft walst Excelsior oer de Brabanders hinnen. En via 2 keer Guyon Fernandes en nog een doelpunt van Daan Bovenberg boegen de Rotterdammers de 2-0 stoorn om in een 4-2 vastsprong. En dat is dan het moment voor Geert Arend Roda om hem te verklooien. We treffen Geert Arend weer in de catacomben. Geert, toch nog even tenue aan? Ja, even snel. Even snel? Even snel vieren dat we veilig zijn, toch? Ja, tuurlijk. Maar ja, op een gegeven moment zit het 2-0, dus zit op de tribune. Hij is er nog even doorheen zitten, of net? Nee, op zich net. Alleen nog met wel een uurtje natuurlijk. De trein we nog ook kut. Nou, wel dik terecht natuurlijk, maar ja, het is wel even schrikken. Echt bijzonder zwak begon vond ik aan de wedstrijd. En, nou, gelukkig hebben we de tweede helft rugzet en dan is het wel tijd voor een feestje. Het eindsignaal klinkt en Excelsior bloot in de Eredivisie. En dat is een knappe prestatie voor de ploeg die het werkt met de laatste begrutting van de Eredivisie. Coach Alex Pastoor is takomseizoen trainer bij NEC. En doet Roda op een seatspoor rekken bij Heerenveen, helle hij hem naar Rotterdam ta. Pastoor is charmeerd van de Frieske middenvelder en wil hem graag mooi naar Nijmegen nemen. Ik vond dat Geert het lont in het kruidvat was. Hè? Dus alle spelers die al goed waren, konden eigenlijk nog een keer zo goed renderen doordat hij kwam. En vooral omdat hij ook heel veel scorend vermogen met zich meebracht. En jij gaat naar NEC, ga je hem meenemen? Dat lijkt me een heel goed plan. Ja. En die lach zei alles. Mooi speler Ryan Koolwijk denkt dat Roda heel bepalend west het voor Excelsior. Een jongen die altijd wil voetballen en ik denk dat hij fantastisch past. We hebben een team die wil voetballen en dat doet hij ook. En buiten dat is bijna elke kans van hem een goal en dat is zeker belangrijk. Heeft hij jou verbaasd? Ah, verbaasd. Ik kon hem niet heel goed. Ik had hem natuurlijk een aantal keer zien voetballen en ik moet zeggen, hij viel op als hij bij Heerenveen speelde. Dan, ja, natuurlijk, ik wist wie het was en hij viel op, maar ik wist niet precies wat zijn kwaliteiten waren. Maar dat is gebleken dit half jaar. Geert Arend had de clubs voor het uitkiezen, maar had ook nog een contract voor 1 jaar bij Heerenveen.
De wut suggereert dat Roda net langer onder Ron Jans werkje wil. Maar dat is net wier. Toch had de relatie wel degelijk een deuk op Roen. Wat ik er nou ook is gewoon dat het net prettig rond is. En dat ik een geen goed gevoel bij hier en zeker ik net heb. En dat het wel met Florio was. Ja. Maar die persoonlijke verhouding met Ron Jans? Ja, het heeft een deuk op Ron. En voor mij persoonlijk. En ik vind het heel vervelend. Alleen nog goed dat we net 3 door kennen, dat is een beetje overdreven, denk ik. Ik bedoel, er kan een streep onderzet worden en de soes takom hier gewoon wel weer onder Ron Jans voetballen kennen. Ja, absoluut. Dat is wel een optie, ja. Het is net zo dat is toch absoluut net meer onder Ron Jans voetballen was. Dat zei ze het net. Nee, dat stelt de vraag wel heel direct, maar nee, ik sta concreet is het net. Over 2 weken is er een peteer tussen Geert Arend Roda en de Jereveen directie. En de leidt een aanbieding voor hem kleer. En dat is opvallend. Geert Arend Roda. Eerst wie hij net goed genoeg voor Jereveen en nu wordt de sjoen als een versterking. Harkema's boys kregen Aurones Snuntejoen de kans om het seizoen toch nog wat extra glons te jan. In het eerste jaar in de topklasse eindigde de ploeg als 10e. En dat is aardig, maar dat net meer als dat. In het mannelijke bekertoernooi is er duidelijk meer succes. De finale is helle en daarin treffen de Harakieten op het eigen sportpark De Bosk WKE uit Emmen. Er liep je een protte sentimenten voorafgaand aan de wedstrijd en dan benamen bij de Emmenaren. Want er staan 2 oud-Harkema's boyspelers onder contract, Anton Jongsma en Dennis Loer. En boven dat spelen Bas Hooiveld en Erik Eleveld van WKE takamseizoen op De Bosk en zij treffen dus haar nieuwe club. 20 minuten onderwijs en nog net al te volle sjoen van beide kanten. Maar dan gaat Paul Weerman onderuit in het strafschopgebied. En wat is daar aan bad? De gele kaart ik nog voor Mart Dijkstra, maar wat had scheidsrechter Mulder sjoen? Nou, dat liep het toch net al te vol aan de hand en dus een omstreden strafschop voor WKE. Maar wel een goal, 1-0 via Jan Hooiveld. Krijgt van het skoft. We zitten al in de blessuretijd en we kunnen concluderen dat het een stream in de eerste helft is van de boys. Misschien nog wel een kans via Skokker, maar de bal wordt uiteindelijk van de line hellen. En zo komt WKE eruit en bloedt het 1-0 bij het skoft. Maar het is een minnenwedstrijd van de boys. Zocht ek Henk de Jong, de oud-trainer. In de tweede helft dan een wissel bij de boys. Erdem Jeni eruit hellen en Roel van der Meulen wordt inbracht. En daardoor komt er wat meer fleur en fasie in het spul. Dit is Slager maar inzet. En dan Bergsma nog een keer. En van afstand Van der Meulen, de nieuwe man. Maar WKE kan er uiteindelijk uitkomen. En boven dat komt er nog een gevaarlijke counter uit Ek. Altijd Gimbo de spul is voor Anton Jongsma. Alleen nog op Jacob de Vries. Vellinga nog, maar die kan er net bij. En dan op de peel. Anton Jongsma. Dit hier de beslissing in de wedstrijd wijze kind. Vrije trap, Roel van der Meulen. Bal Ruudkop terug WKE en dan Harvey Bishop. Vindt Bergsma. Bergsma krijgt er een tikje of net. Nee, er is niet aan de hand, zegt de skisjochter. En dan de reactie van Almardouk. Ja, die had een slaande beweging in hoest. Chinoer Arjen Bergsma. En wat had de skisjochter en zijn assistent ervan jongen? Hij gaat op ziek, de skisjochter naar Doek en loekt dan de rode kaart. En dus moet WKE verder met 10 man. Doek kind er net bij. En er is echt net al te vol aan de hand. Maar Almar Doek krijgt dus wel de rode kaart. En dan een wissel. Peter van der Slot komt erin bij WKE. Wat omzettings in het veld. En let op de eerste actie van Peter van der Slot. Hij jaagt terug op Arjen Bergsma en deelt voort dadelijk een tik uit. En ook dat had skisjochter Mulder sjoen en een rode kaart voor Peter van der Slot. Hij zit nog geen minuut in het veld, had geen bal rekken en kan alweer douchen. Zo komt WKE binnen 3 minuten met 9 man op het veld te staan. Harkema's boys, maar no sjen laten dat er een prottevoetbal in de ploeg zit. Want 2 man meer, dat moet uitspelen worden. Barto op de peel en dan de rebound voor René van der Wij en daar is de 1-1. En zo komt Harkema's boys heel vlug naar die 2 rode kaarten van WKE op Liekense hechten. Bishop op Barto. Die vindt op een ei. René van der Wij. Verjochting verloren en het is 2-1 voor Harkema's boys. En zo kantelt de wedstrijd volslaan in het voordeel van de boys. Keeper Beukenveld is kansloos dat het schot van Jochting verloren wordt. Blessuretijd intussen en nog 1 keer de uitval van Harkema's boys. Jimbo de spul voor Oebele Skokker onder de rechterkant. Oebele Skokker 1-9 met Beukenveld en dan prikte de bal keurig in de 4e hoeken. Een echte goal voor Oebele Skokker. 3-1 en dan kan het net meer mis.
prima aanmaken terug Oebele Skokker. En dan is het dus een fight. Voor de 4e keer in de clubhistorie wint Harkemase Boys de Noordelijke beker. Feest dus op de Bosk. Maar naar Aurin gaat het toch vooral over die 2 rode kaarten voor WKE. Want daar toch koe Harkemase Boys uiteindelijk het verschil maakt. Eerst met mij natuurlijk, ik kom in een 16. En ik zie het een beetje duel met hem. En hij maakt een slaande beweging naar me. En ik die op de groenlist en hij gaat naar de grens en hij het redt. Ja, dat is in en dan 2 minuten later. Ja, 2 minuten later. Ik weet net wat de trainer van hun had zijn Skop die Bergsma, maar hij kwam erin en hij skopt me als een gek onderuit. Ja, terug te redden leek hem niet. Ja, hoe die gespeeld is en hoe het gegaan is, dat weet over een tijdje niemand meer. Maar hij staat wel op konto van de club en voor de mensen hier, voor de bestuursleden en voor alles wat er omheen loopt. En voor de spelers natuurlijk is dit een prachtige prijs, maar ook voor mij. Er was hier wat voor nodig om je een wekker te krijgen. Ja, absoluut. De eerste helft was absoluut niet goed en we haalden ons niveau niet. En in de rust hebben we dat ook tegen elkaar gezegd van kom op jongens, we moeten gewoon gas geven en die pot binnenhalen. Maar er moet wel meer gebeuren. Meer strijd, beleving en ik denk de tweede helft. Oké, met een beetje de scheidsrechter was erbij, maar we hebben het goed gedaan. Ja, en trots deze overwinning krijgt het seizoen van Harkemase Boys toch nog een stukje. Want ze hebben haar nou pleert voor de hele finale van het landelijke bekertoernooi. Op 11 juni dan treffen de boys daarin de winnaar van de wedstrijd JVC Kuik, Chin Una. Na het 3 weekend van Beurligje en 4 dagen van de roze trui is Pieter Wening weer waarom op Harkema. De hutfietser van de Rabobank ploeg maakt een heftige, maar tegelijk ook een schitterende Giro d'Italia mooi. Juster fietste Pieter Wening nog in Italië. Juster Joen stapte er op het vleertuig en vannacht let wat hij thuisbracht door Joop Atsma. En nu is hij na het 3 hectische, maar zulke mooie weekend weer waarom op de Harkema. Ja, voor mij natuurlijk een geweldige Giro geweest. Ik ga rit wonen, 4 dagen roze en ik wie gewoon in orde etappes wie gewoon ik fit, dus dat scheelt natuurlijk een heel eind. Wening fietste een van de zwierste Giro's eer. Toch pakte hij de winst in de 5e etappe. Ja, ik vind het voor gewoon dat goed wie en dan is het best gewoon in de ongeval rijden op zo'n soort etappes, want als van achteren naar waarom komen maar op dat stoffige rotzooi, ja dan dus je hast wel geen oerzicht net en dat pakt er goed uit, dus die echt gewoon een etappe die me leidt. Wening pakt net alleen nog de etappewinst, maar ook de roze trui. Op de etta maakt u uiteindelijk Belize Jan. Komt het door, neemt hem oer. Maar toch riet Wening 4 dagen lang in het roze. Ja, het is natuurlijk wel mooi, maar ik bedoel, dus is net de huilendeisers naar beneden te zien van een mooie roze trui. Het is wel elke dag gewoon 220 kilometer, of weet ik hoe lang die etappes winnen. Dus daar haast op zich net zo volle tier toe. Ik bedoel, in een roze shirtje volle bak omheen gereden, dat liep zeer als in een eigen Rabo shirtje. Dus dat maakt het op zich, dat doet net zo'n volle verschil. Alleen ja, er is nog wel wat te verdedigen en dat die natuurlijk wel, die op zich wel leuk, ja. Een goede Giro voor Pieter Wening. Savolle maar wel tuurlijk wezen. Flinier fietste Wening net in de Tour de France. Maar hij tappenwinst in de Giro had Wening vol weer in Biel gebracht. Ja, ik kan me wel zien letten, maar ja, het is... de ideale voorbereiding is net op de Tour om Giro te rijden. Daar ben ik gewoon eerlijk in. Maar ik ben op dit stuit wel gewoon goed en ik denk wel dat ik het doen kan. En ja, wie maakt het gewoon even nou wat zie ik. Als ze me mij gaan willen, dan ga ik graag mee. En nou ja, ik denk ook dat ik er wel klaar van ben. Als het echt diep in diezelf Sjors, wat denkst? Zullen ze die ja of nee? Ja, dat is een lastige vraag. Ik zoek het eigenlijk net weten. Ik denk dat het 50-50 is. Ja, het is natuurlijk wel een Nederlandse ploeg die graag Nederlanders mee gaan wil. En, dus ja, dat speelt ook weer in de kaart. Ik weet het net. Het is voor mij een raadsel. Wie zit oud? De verwachting is dat binnen nu en 2 weken de selectie van de Tour de France bekendmaken wordt. Ja, en net alleen nog Pieter dat het goed. Ik zie een broerke Andries riet hem zelfs in de prijzen. Likas Juster in de ronde van het Rono-stroon. Andries Wening won verleden weekend nog een criterium in de ronde van het Rono-stroon. Een wedstrijd uit de clubcompetitie reed hij hem op een nij van voren Sjen. Wening beziek het alleen nog voor te komen, maar nog 3 kilometer te gaan. Maar Marien Wallink kan de onval pareren en komt uiteindelijk als eerste uit de streek. Andries Wening pakt 2 tellen daarachter het 2e plak. In de route naar de Olympische Spelen van Londen 2012
kon de Frieske topzielers een grote stap zetten. In Medemblik wie de oude week de Delta Lloyd Regatta. Een veldbekerwedstrijd en een klassering, en dat is belangrijk, in de top 3 smiet een Olympische nominatie op. Vincieler Pieter-Jan Postma had al zijn nominatie, Marit en Rolf Bouwmeester hebben zijn nominatie nog net. Het is een spannende dag voor Roelof Bouwmeester. Want na 9 races in 5 dagen staat hij op het 3e plak. In de beslissende medaillerace had hij 9 punten voorsprong op de nummer 4, de Kroaat Vujar Nižević. En nog neer zielde Roelof Bouwmeester in een veldbeker naar het podium, maar die kans is nou wel heel groot. Zelfs als Roelof laatste worden zou, blijft de Kroaat minstens 1 punt achter hem. Uit zijn bij een valse start. In dat geval kunnen de strafpunten Roelof nog naar het 4e plak weer omzetten. Het is dus zaak om cool te blijven en om net in de stress te rijden. De start van de laser en de extra toeter wat betjut dat er in elk geval 1 boord toch te gauw over die startlijnen gang is. En waar is dat dan? Ik lees er op die startlijn en ik had toch een beetje twijfel. En ik begin wat angstig, dus ik begon echt let, waarschijnlijk als allerlaatste. En dan komt toch die vlag in dat er geïnterpreteerd is en krijg je toch een beetje die twijfel van oh nee, kut, ben ik dat nou? En eigenlijk, om eerlijk te zijn, had ik dat de hele wedstrijd een beetje in de holle half. Ja. Dus daar baal ik een beetje van, dat ik me net gewoon om in het plan had. Had ik de hele week gewoon uitspitsen, zag ik er gewoon dit ook. En dan in de finale race, in een duidelijk plan, hou ik me er net aan. Ja, dat weer even een beetje frustrerend. Dat duidelijke plan weer dat Roelof gewoon bij een valse start waarom draaien zou als hij nog wel of net schuldig weer om ze altijd wist te wijzen van die maximaal 20 punten en dus dat 3e plak. Dat die er net en daarmee hier er vooral om zelf te pakken. Ja, wat doelbloed is toch Ziele. Want Ziele dat had er dingen die een weekend met hele knappe resultaten. Van de 9 races ziet er maar eerst zo'n keer in de top 10. We hebben de eerste prijs op de eerste dag de beste uitzitter weer. Hij zielt dus een hele stabiele week onder tafelsjoch van zijn coach Jaap Zielhuis. En dat levert hem hier in de medal race een 8e plak op, maar overal zijn eerste podiumplak. Roelof Bouwmeester wint brons. En daarmee ook zijn eerste Olympische nominatie. Het mooiste was een foutje, maar ik ging net voor het in paniek zitten, net voor de stress in. Dus wat dat betreft, nee, het is gewoon echt een goede week geweest. Ja. Nou had dus als sporter een stap maken. Ja, dat was ik wat te zeggen. Ja, en precies op tijd, hè? En precies op tijd, ik nog. Nou goed, we winnen er net natuurlijk en morgen gaat het mooi via mijn bed te winnen. Maar je had wel een soort motivatie om met verder te gaan, mag ik zeggen. Ja, dat is wel cool. In de finklasse zielt Pieter-Jan Postma voor hen van Ter Kappelen. Hij had zijn Olympische nominatie al binnengezield, 3 weken alleen in Hieres, met een bronzen medaille. En hier in Medemblik dochter het op een eigen goed. Hij zet uiteindelijk als zonde in de medal race, maar in die medal race wordt er 2e. En dat levert hem overal een krees 5e plak op. Tevreden? Over vandaag wel. De week had nog een tijdje beter gekund, maar overal wel tevreden. Ja. De 3e Frieske troef is Marit Bouwmeester. Zij komt uit in de laser radiaalklasse en zij mat nog een nominatie zielen. Zij start hier bovenaan in het veld en dat zocht er dus goed uit. In de hele week had ze uitmuntend presteerd. Wel wisselend, maar zij begint als nummer 1 aan die medal race. En dat het zo nou en dan pittig is, docht blikken. Want hier is de koprenster die uit de boord valt en zij wordt voordadelijks passeerd door 2 orenskippen. Marit Bouwmeester mat in deze medal race bij de eerste 6 eindigen. Dan is ze wis van haar overwinning in de Delta Lloyd Regatta. Hier won ze die voor het eerst, die World Cup. En nu had ze weer alle troeven in hand. Maar het gaat stroef. Zij zit in die middenmoot en ze maakt net verder achteruit het zakje. De omstandigheden binnen dan ik lastig. Vlagerige wind, die ze bij tijden behoorlijk goed mot komen koeren. Liek als hier door de gate. Want het scheelt werkelijk helemaal niks of haar kansen versoepen hier. Maar ze redt het op, Marit Bouwmeester, en kan gelukkig terugzielen. Ja, oh,
vlak voordat ik de gijp in moest zetten, kwam echt een super hudde vlaag. Dus ik kon net volle dwan. Normaal kun je dan eigenlijk net echt gijpen de wachtje. Maar ja, de boeien weer er al. Dus ik denk, oh, dus ik echt hing je. Maar ja, ik joeg bijna zwemles voor het... Een heel knap stukje balans van Marit Bouwmeester levert haar in de medalrace een 4e plek op en overal haar 2e oerwinning en dus ook de Olympische nominatie. Nou ja, de nominatie in principe, het is lekker echt dat ik hem binnen ga, maar het is natuurlijk nooit echt een heel erg doel. Het is echt doel nog om gewoon goud te winnen volgend jaar. Maar het is lekker nou dat ik hem sowieso binnen heb. En ja, volgende week hebben we zilver gold op de Olympische wedstrijd in Weymouth, dus daar is het tijd om te knallen eigenlijk. Marit Bouwmeester, Pieter-Jan Posma en Roelof Bouwmeester 3 nominaties. Ja, het is echt super cool dat Roelof met de eerste nominatie van. En bij de man het niveau loopt echt eigenlijk nog wel een stukje hoger dan bij de vrouwen. Ja, het is echt super tof dat hij eerst die nominatie helpt. Ja, wat zoet wat wijs, hè? Dat jij daarheen mocht. Maar Sitwaan, ja zeker weten, daar geven we voor. Nog rom een weekend en dan is het Safier. Wout Zielstra, de sterke man uit Volsgeren, zal dan de Alpe d'Huez opfietsen voor het KWF, het kankerfonds. Een collega van Wout Zielstra had zijn zoon Stefan verlen om kanker. Stefan mocht maar 3 jaar worden. In het fietsteam van deze collega fietst Wout nou mooi op 9 juni. En Boppenslag volgt hem de komende weekend in zijn waai naar de top. Natuurlijk voor het kankerfonds. Nou, dat is de opzet. Ze volgen ook geld binnen voor het kankerfonds. Maar het is van mezelf. Ik wil wel eens even zien dat ik zo kennen. Waar heeft hij op het idee gebracht? Dus ik heb een collega, die Roel Harms. En die heeft zijn zoontje verlend. Die is precies liek oud als mij, jongen. Leukemie. Dat we een hele 2 jaar lang wie dat de strijd. Voor hem natuurlijk. En voor ons allen, want we winnen er hoe ze belutsen. Het is 3 keer weer omkomen de ziekte. De 3e keer weer eigenlijk fataal. Leukemie. Dus steeds een andere vorm. En ja, dan liep dat alweer weer goed te komen. En toen wie het weer mis. En liep het weer goed te komen, wie het meer mis. En ja, dat is precies een jongen van dezelfde leeftijd. Dan ja, is dit wel het ergste wat een mens hoe komen kan. Dus het, ja. Alderaast het wel impact maken. En ja, bijzonder. Ja, want hoe oud is het jonkje worden? Is het 13 jaar worden. Toen was het mooi waar en hij kan peken fietsen, maar het is nou net als hij geen fluitje doet fietsen. De hast net van fietsen best achterkaan. Ik ben er nou peker al achter komen dat ik beslist geen fietser. Nee, beslist geen fietser. Heeft hier een berg? Het is de start. Jazeker, de berg van Volsgeren. Maar we nemen er even heen, even zien hoe het gaat. Nou, zullen we eens even een testje, dan zal ik het eens even zien. Just remember what I told you the day I set you free. No mountain high enough, no valley low enough, no river wide enough, keep me from you. Ain't no mountain high enough, ain't no valley low enough, ain't no river wide enough. Nou Wout, we hebben even pensioen, dit valt nog net daar. Nee, maar... Nee, eerlijk is eerlijk. Maar dit stijgt ik enorm natuurlijk. Hè. Dit is... Tegen dit heger is het Alpe d'Huez, het stijgingspercentage. Maar Wout, deze fiets, dat kind ze net. Er moet nog een fiets komen. Wist het maar Mies? Zal eens even het goede werken. Ja, want... Dit moet ik serieus onderpakken? Ja, dit is hem net. Ja. Nou, ik kom van een fiets, jongen. Ik zal Alpe d'Huez op fietsen. Bliksem. Nou, maar boven heb ik wel wat professioneels van. Als je maar steeds zo sterk mogelijk natuurlijk. Nou, ik ben op dieet geweest. Ik ben 149 kilo zelfs. Plekje. Kilo erouw. Nou, dat is netjes. Ja, net dat ja, 150. Ja, dat is wel heel leuk. Dat is nog een paar weken. Een racefiets heb ik wel, maar nou ja, die ben net testen tot maar 120 kilo, hè? Dus dat wil hem net. En dan laat plat op stuur. Ja, dan komen we naar hetzelfde wat nou heeft, maar dan wat een goede maat. ATP. Dan heeft nog een ATB. ATB is het, hè? Ja, ATB, all-terrain bike.
Hij moet zo sterk als mogelijk en zo licht als mogelijk. En wat voor maats gewonnen heeft, Wout? Nou ja, 49, zo'n beetje 48, 49, heeft zoiets? 48 hekstenen. Nou, maar dat is een Berry. Dan maar we die inpassen. Ja. Ja, krijg een beetje het lied, maar ken. Ik heb dat snel, nou. Tim maar een oerke, wat ik meestal, nou. Ja, maar een oerke, Geweldig. Dat zijn leren. Ja, krijg minder lijst van de kant. Ja. Ik ga een pas geven. Hij heeft gegoten, meester. Dat zijn leren veel dikker, ja? Ja, dat is heel lekker, hè? Dus ik ben het wel niet te kennen, hoor, maar dat is ja, dat moeten we met allemaal nou. Ons spul kind net beleven. Nee. Als het nou misgiet, dan... het kan het misgiet nog meer, hè. Nee, dit veel te drinkgoed. En hoeveel broodjes was het mooi? Nou ja, ik ben geen hongerklap. Nou, die hongerklap juist wel eens. Die mag ik beslist net, hè? Nee. Ik denk een broodje is 20 hier, zo. Dan overleven we het wel weer. Een plaatsje. Tak een week, dan deel 2 van Wout naar de Alpe d'Huez. En dan jouw profitfietser Liewe Westra nuttige tips om de sterke man. En de fiets van Wout die werd verkocht voor het goede doel. Dus wil je mooi bieden op de fiets van Wout, ga dan naar uw internetsite en doch een bod. Want Safir, de sport op deze manje. Nou, dadelijk keer weer naar het Frieske Nijs in Joert. Nog een hele gezellige dag.